dat ik mensen hoorde schreeuwen. En ik draaide naar achter en ik dacht, oh, het is gewoon een gevecht. Dus daarbij kan ik me bemoeien en even misschien de situatie sussen. Maar toen ik begon te rennen die richting, zag ik dat het niet om een gevecht ging. Maar er was een man met twee lange messen. Een andere jonge gast aan het steken was. En ik zag hem hieronder, door mij geschreeuwd, trok zijn aandacht ook. Iedereen hier zag hem, begon te rennen naar binnen. En die jongen dacht ook juist naar binnen te gaan. Dus, oh my god. Ik kijk waar mijn klant was. Ze was veilig gesteld. Ik rende naar mijn tas toe. Ik had twee squat sticks. Ik heb ze in twee gebroken. En ik rende naar beneden, want ik zag dat iedereen hem met die stoelen aan het, weet je, op afstand aan het houden was. En hij was de mes aan het zwaaien. En toen ik bij die voordeur kwam, hij kwam ook precies bij de deur. En toen kwam hij mij. En daar had ik hem even een paar tikjes moeten geven in zijn gezicht. En je hebt hem toen ook overmeesterd? Ja.